Hartelijk welkom bij Sport Arena. En iedere donderdag, zoals u van ons gewend bent, de voorbeschouwingen van de wedstrijden van de Limburgse clubs in het betaald voetbal. Maar het is winter in Nederland en koning winter en koning voetbal strijden om de macht. Dus het is afwachten welke wedstrijden doorgaan. Naar verwachting zal de eredivisie gewoon doorgang vinden. Daar moeten de clubs veldverwarming hebben. En Rode JC mag dan ook na de 2-0 thuiszege vorige week tegen NEC op bezoek bij ADO Den Haag om langzaam de weg omhoog te blijven volgen. Het lijkt erop dat Roda zich uit de klauwen van de degradatiespook heeft bevrijd. 2 overwinningen op VVV en NEC en Roda heeft dan weer aansluiting bij de middenmoot. Zo snel kan het gewoon. Trainer Ruud Brood heeft Tamata weer linksachter gezet en voorin maakt Lebedinski belangrijke goals op de plek van Afane. Is dit dan ook de ideale 11 die u in uw hoofd heeft? Nou, op dit moment wel. Anders had ik andere mensen neergezet tegen NEC. Nee, op dit moment wel, ja. Dus dat betekent ook dat we dit nog vaker gaan zien? Nou ja, je krijgt wel iemand terug uit de schorsing. Dat moet je ook niet vergeten, Danilo. En dan gaan we bekijken natuurlijk. Dat is voorheen ook een basisspeler geweest, hoe we dat gaan doen. Als Danilo in de basistijd zat, zal het ten koste gaan van Wilaert. Op het middenveld heeft nieuweling Rolly Bonifacia meteen een basisplaats opgeëist. Ja, maar anders hoef je mensen niet te halen, zeg ik vaak. Maar ik vond wel dat hij er klaar voor was, wat je zag. En ik denk ook dat het redelijk is gegaan. En prima, dus hopelijk beleven we nog veel plezier aan deze jongen. En wat verwacht u van hem? Nou, zoals ik al zei, hij heeft de kwaliteit om combinatiespel te spelen, maar ook een stuk opbouw te verzorgen vanuit het middenveld. En daarnaast redelijk technisch vaardig dus, maar ook in verdedigend opzicht ziet hij het spelletje wel. Hij is in de coaching. Nou, dat gezien zijn leeftijd is dat prima. En Roda is met Bonifacia nog lang niet uitgewinkeld. De Koepelclub zoekt nog een fysiek sterke spits. Zal eerst iemand weg moeten gaan voordat er iemand bij kan, zoiets? Nee, dat niet. Maar je hebt ook te maken met andere partijen, waaronder die speler zelf en die andere club. En dan gaat het kijken of het binnen het budget past. Nou, dat maakt het soms wat dat het langer duurt of dat het juist niet doorgaat. Maar oké, rustig bekijken. De Zoes van denken dat Roda in de spits van het Heuren bij zijn club Boete de Boertveld, zoals een Boymans van AZ of Amoa van Heerenveen. Afwachten of er nog iets gaat gebeuren. Hier speelt Roda de lastige uitwedstrijd tegen ADO Den Haag. Een overwinning zou de Kerkradenaren definitief uit de gevarenzone trekken. En waar Rode JC de weg omhoog gevonden heeft, is het een stuk moeilijker in Venlo bij VVV. Vorige week verloor men van directe concurrent NAC uit Breda met 1-0. En deze week staat de moeilijke, lastige thuiswedstrijd tegen AZ Alkmaar op het programma. VVV Venlo had van de Limburgse clubs misschien nog wel het minste last van het weer. Ze stoken simpelweg de weg over Noordveld van amateurclub Vos. In de bittere kou bereidde de ploeg zich voor op het duel van vrijdagavond tegen AZ. VVV heeft zich in de laatste 2 wedstrijden geen goede dienst bewezen door te verleren tegen concurrenten. Niet geheel toevallig miste VVV in allebei de wedstrijden een penalty. Nou ja, daarom zeg ik, we hebben onszelf tekort gedaan. En die kansen die je krijgt, die moet je maken. NAC heeft bijna geen 1 kans gehad en dan in de laatste minuut gaat hij erin. Nou oké, dat gebeurt, daar moeten we ook niet meer over zeuren. Dat hebben we voldoende gedaan, ook naar de spelers toe. We moeten door, we moeten verder, we moeten dat gevoel weer terugkrijgen. We moeten keihard blijven werken en nogmaals, een seizoen, dat gaat vaak met vallen en opstaan. En nou oké, we zijn weer 2 keer gevallen, dus we moeten nu zorgen dat we weer naar boven komen. Tja, als ze dan tegen clubs wie Roda en NAC geen punten pakt, dan moesten we dus de komende weken gaan doen tegen clubs wie AZ en Ajax. Nou, AZ, over de wedstrijd daarop wil ik nog niet denken. Voor mij is het allerbelangrijkste nu AZ. Maar dat maakt me niet zo heel veel uit, want ik heb ook gezien in het verleden, als wij dat doen wat wij kunnen, dan kunnen we tegen iedereen punten halen. En ook tegen AZ. Een goede ploeg, veel kwaliteit. Maar nogmaals, dat kunnen wij ook zijn en wij moeten daar weer naar op zoek. Ja, ik denk dat wij van niemand echt bang hoeven zijn. Tuurlijk, je moet de kwaliteit van AZ niet onderkennen. Maar ik denk dat ze een goede aanval hebben. Maar ik denk dat ze verdedigend ook wel kwetsbaar zijn. Dus ik denk dat er wel mogelijkheden voor ons liggen. We zullen het waarschijnlijk vrijdagavond gaan meemaken, want vooralsnog gaan de duels in de Eredivisie gewoon door. Misschien dat de winterse omstandigheden wel een voordeel zien voor de Toesclub. Uit bij AZ kost de ploeg van Lokhoff voor een stunt zorgen. Vrijdagavond wil het die stunt herhalen. Wie gaat de penalty nemen als er nou nog eens een wordt toegewezen? Ik in ieder geval niet, maar dat zal, als we morgen hopelijk een strafschop krijgen, dat hoop je altijd, dan zal er weer iemand met de volle overtuiging achter de bagger staan.
We zullen het zien. En als er toch gevoetbald wordt, hebben we nog een ploeg die het fantastisch doet in de Jupiler League. En dan heb ik het natuurlijk over Fortuna Sittard. Fortuna mag aantreden voor een verre uitwedstrijd tegen Emmen. Fortuna is al een terug van het trainingskamp, maar hij blijft het behelpen. Iedere dag zoeken Willem Boessen en zijn staf een plek om te trainen. En ook het weer wordt deze dag nadrukkelijk in de gaten gehouden. Nou, ik kijk wel meer op de app, joh. Ik bedoel, we zijn eerder een keer kijken wie het weer is en wat het duidt. En of sneeuw van het veld is geruimd. Ja, want dan kan ze nog eens fatsoenlijk trainen. Ja, gelukkig wel. En op sommige plaatsen is dat beter verzorgd dan in Sittard. Dus helaas. En dat moesten gaan uitwijken, ja. En hoewel de wedstrijd tegen Emmen waarschijnlijk niet doorgaat, wordt er toch serieus naartoe getraind. Er is geen andere keus. We zijn gewoon professionals, dus ik bedoel, we moeten er zo wel rekening mee houden met die wedstrijd, dat die gewoon doorgaat. En als die op een gegeven moment niet doorgaat, ja oké, dan is gewoon even die knop terug omschakelen. Maar ja, dus dat is geen probleem met die wedstrijd, dus we gaan er gewoon vanuit dat die doorgaat. Als die dan niet doorgaat, ja oké, dan kijken we wel even. En in verband met het trainingsveld, ja, dat is natuurlijk wel een beetje vervelend. Maar oké, we moeten er natuurlijk wel uitkomen. Het is eenmaal zo en we kunnen wel klagen en doen, maar ja, we moeten gewoon zorgen dat iedereen gewoon gefocust is en dat we gewoon klaar zijn voor die tweede helft met die kinderen hier van ons in het team. En dan komt alles wel goed. Ferhat Kaya is niet te benijden. Als keeper is de Vrieskou misschien wel het meest vervelend. Het is een kwestie van zichzelf bezighouden. Gewoon een beetje warming-up oefeningen doen, een beetje armen zwaaien, knieën heffen en zo. En zorgen dat je toch in beweging blijft, dat je het lichaam toch warm heeft, zeg maar. Ja, dat lukt wel best, dus dat is wel goed. Net als de rest van de selectie staat Ferhat Kaya te springen om weer een echte wedstrijd te spelen. Het team wil bewijzen dat de goede eerste competitiehelft zeker geen toeval was. Nee, dat klopt. We zitten gewoon goed in elkaar. We hebben wel een jonge groep, maar iedereen is goed op elkaar ingesteld en we vechten voor elkaar. En dat willen we natuurlijk de tweede helft ook laten zien dat dat inderdaad geen toeval was. Ik denk dat we bijna geen enkele tegenstander punten hebben gestolen. We hebben het altijd wel verdiend, die punten die we gepakt hebben. Dus ja, de tweede helft gewoon terug lekker laten zien dat we goed kunnen voetballen en dan kijken we wel weer verder. Dit waren de voorbeschouwingen. Heel veel succes aan de Limburgse clubs. Aanstaande zaterdag in Sportarena neemt hier plaats Leroy Labier, de linksback van MVV, in de belangstelling van vele eredivisieclubs. Verder schuift aan de algemeen directeur van Rode JC, Marcel van den Bunder. En we hebben als club van de week een hele mooie hockeyclub uit Tegelen, de Tegelse Hockeyclub dus. Bedankt voor het kijken. Graag tot zaterdag. Hoi!